dit is eigenlijk een beetje wat een parcours. Wat eigenlijk wat uit het legerweg komt. Een hoop intervaltraining, hardlopen en dan verschillende hindernissen pakken. Maar dit is jouw hobby wat? Dit is een hobby, ja. Jongen. Ja, En, dat vertel je erbij, maar we steken gewoon in jouw achtertuin eigenlijk. Ja, in mijn achtertuin. Ja, eigenlijk was het een hobby van die knapen van me. Ja, jammer genoeg ben ik er nou even niet. En toen ben wij zelf ook verslaafd geraakt. Oké. Ja, lekker wat bezig blijven. Als oude lui zijn. Ja, mooi man. En dan bouw je direct je hele tuin om tot ze vuil Ja, oppakken. dat is allemaal in patsies gaan. We hebben eerst dat vakje gepakt en toen dit vakje. En toen konden we een stukje grond erbij kopen. Dan ben we ook aan het bouwen gaan. Ja, dan. Dat is gewoon machtig, gewoon alles volbouwen. Ja. Maar wat is er zo leuk om dan? Nou ja, die zelf uitdagen. Ja, zelf uitdagen. En kijk, je moet ook niet vergeten, wij hebben ook een hele leuke ploeg. Wij hebben een hele leuke ploeg van recreant. Ja, van een mindere recreant tot hele goede wedstrijdlopers. En alles loopt hier ook gewoon door elkaar heen. En dan kan je met elkaar toch een hele leuke avond maken. Dat is gek, wel eens een beetje zit je in groep 6 en groep 7, wat klimmen met je nou? Het is gewoon een apenkooien. Ja? Ja, gewoon een apenkooien. Ja. Ja, alleen het dan wel buiten deur. Slingen uit de heupen, Blanke. Allee. Slingen uit de heupen? Uit de heupen. Is dat belangrijk? Dat is heel belangrijk. Je moet de swing erin houden. Kijk eens op het doelsvlier. Ja, haakjes van de vloer. Wat is hier nou leuk hoor? Ja, wat net. Ja. Lekker boetenwedsie. Oh ja. Ja. Maar iedereen zou het altijd boeten. En het is heel dikke schitterend waar inderdaad, maar meestal is het helemaal niet leuk. Nee, maar dan ben je hier nog. Ja, Ja. maar dat is dan toch helemaal niet leuk dat het boeten is? Er bestaat geen slecht water, alleen een slechte kleding. Dan ben je verkeerd gekleed. Het kan altijd. Maar dan ben je wel dus wat terugzetten hier, hè? Ja, allereerst, stik voor stik. Maakt het niks uit op welk niveau. Iedereen traint op zijn eigen. Ja. Ja. Maar dan mag je wel even een beetje pijn verdragen kennen. Nou ja, die had erbij toch, Ineke? Ja. Oh, ik zie je. Hoi Ineke. Hoi.